Vandaag is donderdag 27 oktober en de eerste dag van de Social Media Conference. Let's go! En we zijn er! And I'm on the team! Ik ben hier bij de Social Media Event. En er gaan zo meteen een paar gasten langslopen die ik ga proberen te interviewen. So stay tuned for that. Hi, ik ben hier met Shweta. Ik denk dat het ieder haar wel kent van TikTok. En hoe voel je je vandaag? Ik voel me echt nerveus, maar echt zeer enthousiast. Ja, ik ook. Ik weet niet hoe het gaat gaan. Ik ben heel benieuwd. We zullen zo meteen starten en we zien wel hoe het gaat. Ja, zeer zeker. Doei doei! Alright, I just got the number one TikTok right there. Zo, mag ik je een vraagje stellen? So, I love the blazer. Van waar heb je het idee gehad om deze outfit in elkaar te stellen? It's called Last Minute Panic and you just pick something I guess in your closet. And it looks amazing. You look beautiful today. Thank you. So, ik wens je een hele leuke dag toe verder. You too. Hi Genuade! Kijk wie we hier hebben. Dit is mevrouw Genuade with her beautiful outfit. Beautiful ladies. Tevin, je loopt gewoon voorbij. Hoe gaat het? Het gaat met jullie? Het lukt wel hoor. Zo vertel me een beetje, ben je excited voor vandaag? Ja, ik heb een paar workshops gezien die ik zou kunnen gebruiken. En ook notes en sessions dat ik basically kan gebruiken uit mijn dagelijks werk. Voor welke ben je het meest excited? Ik ben even niet on top of het, maar ik weet er is eentje van creating brands, creating content for brands. Dat is een van de dingen dat ik persoonlijk kan gebruiken als content creator bij Libra. Oké, ik zie je dan binnen. Ja, thank you. Yes. Goedemorgen dames. Mag ik jullie een vraagje stellen? Ik zie dat jullie hele mooie, leuke kleurtjes aan hebben. Wat is jullie favoriete kleur? Onze favoriete kleur is nog steeds oranje. Maar omdat Pink Ribbon de breast cancer awareness is, hebben wij roze vandaag aan. Dat is een heel goed initiatief. En van u? Net wat ze zei, oranje is onze favoriete kleur. En toevallig heb ik het net wel aan, omdat ik bij de boot ben om informatie te verschaffen. Oké, is goed. Bedankt voor die tijd. Ja. Zo dames, mag ik jullie een vraagje stellen? Als jullie ietsje dichterbij komen. Zo, ik zie dat jullie heel mooi pink aan hebben. Ik denk dat het aan de Breast Cancer Awareness Month ligt. Zo, mag ik weten van jullie wat jullie favoriete kleur is? Laten we met u beginnen. I mean roze. Oké. En van u? Pink, roze. Ja, same, maar pink. Het is hetzelfde als mij. Dus ik wens jullie heel veel succes toe vandaag. En geniet ze binnen. Ik zie jullie binnen. Ja. En kijk wie we hier hebben. Mag ik u een vraagje stellen? Zo, bent u excited voor vandaag? Helemaal, super excited. En wat is uw favoriete kleur, als ik mag weten? Roze. Roze. Roze is ook mijn favoriete kleur. En I love the outfit. You look beautiful. Zo, ik zie u dan straks binnen. Is goed. Hi, can I ask you a question? So, I love the outfit. Als ik het mag guessen, bent u een model? Was een tijdje terug, toen ik wat jonger was, 14, tussen 14 en 20, yes. En gaat u misschien weer beginnen met die carrière, want u heeft heel mooi aan. Dankjewel. Nee, ik heb het heel druk, dus ik denk dat ik nog alle laatste beetjes flair die ik nog in me heb van vroeger erin gooi zo af en toe. Maar nee, het was een leuke tijd, maar het is definitely in het verleden. Okay. Bent u excited voor de Social Media Conference? Ja, heel erg. Het is mijn eerste keer als spreker, dus ik ben heel benieuwd hoe het gaat. Tot nu toe is het programma heel smooth gelopen. Het team is heel vriendelijk, dus ik ben gewoon heel blij om hier te zijn. En waarover gaat u het vandaag zo'n beetje hebben? Yes, ik zit in het panel Social Media en Toerisme. Dus ik in het specifiek ga het hebben over het bereiken van lokale en internationale doelgroepen op social media. En hoe je een soort van balans daarin kan vinden. So I'm really excited. Ik zal het zeker volgen. Ik zie u dan binnen. Yes, ik zie je binnen. En kijk wie we hier hebben, celebrities. So guys, zijn jullie excited? Ja, zeker. Ook als ik kijk naar hoe de Red Carpet is gegaan, daar ben ik blij. De Social Media Conference na een paar jaren weer fysiek, dus helemaal. En bent u ook excited? Ja, ik ben sowieso excited. Geweldige speakers gezien. Dus, en die outfit van die mensen. Kijk eentje hier, kijk iets hier. Ik bedoel van, why not?
why not be ready? So wat verwacht u van deze event? Wat verwacht u bij te leren? Sowieso om te gaan als ondernemer, want ik ben ondernemer. En sowieso de ups en downs, hoe je ermee omgaat, de tegenslagen en noem maar op. Maar ook om hoe je social media ook kan performen. Is dat? Zo, ik zie jullie daar binnen zometeen. Yes. En ze loopt weg. Look who we have here. Yeah. Hi Selena, hoe is het? Good, you? I'm amazing. So Selena, ben je excited? Really excited, want ik zweet nu echt al veel. So that means I'm really excited. I love your outfit. And I also love your sparkly lipstick. Thank you. So, ik wens je heel veel succes en ik zie je straks binnen. High five. Hi. Thank you. Thank you. That was part 1 of the social media conference hier bij Royal Torarica. En ik heb jullie zo'n beetje gewezen. Don't forget to subscribe, plaats een comment, give a like en ja, vertel me wat je vindt van deze video.